Het High Performance Team van Team NL ondersteunt coaches in hun werk met de topsporters in Nederland. Dat doen ze op de gebieden fysieke training, prestatiegedrag, technologie, topsportmedische ondersteuning, wetenschap en innovatie en voeding. Het team is onlangs uitgebreid met 3 nieuwe collega's. We zijn heel blij dat Asker Jeukendrup, internationaal bekend op het gebied van voeding in de topsport, deel uit gaat maken van het High Performance Team. Asker doet heel veel onderzoek als het gaat om inspanningsfysiologie en de effecten van voeding. En hij zal het hele team van voedingexperts die in de Nederlandse topsport werken, zal die gaan aansturen. Ralf van der Rijst is onze nieuwe prestatiemanager Paralympisch, als opvolger van André Katz. Ralf is een oud schaatser, heeft gewerkt bij het Nederlands Handboogverbond, bij de Boksbond en heeft daar als technisch directeur bijgedragen aan de ontwikkeling van die programma's. Ralf zal zich helemaal in gaan zetten op de verdere versterking van de Paralympische sport in Nederland. De laatste uitbreiding van het team is René Wolf. René Wolf is oud-Olympiër, succesvol baanwielrenner en de laatste jaren heeft hij leiding gegeven aan de baanwielrenploeg van de KNWU. Ik ben heel blij dat we René hebben kunnen behouden voor de Nederlandse topsport en dat hij zijn ervaring en deskundigheid gaat inzetten in het begeleiden van de topsportprogramma's in Nederland. Met deze uitbreiding van het team zijn we op volle oorlogsterkte en hoop ik dat we in de dagelijkse setting van de Nederlandse topsporters een bijdrage kunnen leveren.